Geen pontje bij de Bregenstrobos, maar wel een speciale squalbus. Bij van CBS de Klaarkamp in Gerkers-Kleester, die het aan de zuidelijke kant van het Prinses Margrietkanaal waaien, kunnen de komende 2 weken met de squalbus, die het 3 opstappunten had. Er zitten in totaal 78 kinderen hier op school en op dit moment gebruiken ongeveer 20 kinderen de bus. Er zijn nog wel een aantal meer, maar sommigen hebben toch een andere oplossing of zijn op bepaalde dagen wel in de gelegenheid hun kind te brengen of hebben zoiets van, nou ja, zo'n eerste schooldag brengen we toch lekker liever even zelf. Traaien die het wol met de squalbus naar Squalenbracht binnen, voelen het prachtig. Het is superleuk, maar je bus, maar we hebben te weinig plaats. Dat maakt eigenlijk nog een beetje oors. Best wel leuk, want dan kan je naast vriendinnen en zo zitten. En hoe wie het voor jou? Het wie wel leuk, maar het wie echt wel jammer, want ik vind fietsen echt wel leuk. Directrice Blauw is blij met de neetoplossing, al had het zo nou en dan vol wat hekken en egen. Het is een oplossing, het is een noodoplossing. Het is gewoon wat er aangeboden is en wat we hebben kunnen regelen. We zien ook dat als je 's middags kijkt, ja, kinderen kunnen nu minder flexibel even met elkaar afspreken, omdat ze toch in de bus naar huis gaan. Dus er zitten zeker haken en ogen aan, maar veiligheid en verantwoord, dat is gewoon ook belangrijk. Rijkswaterstaat hopen dat de Bregen 15 september weer iepen kan voor het diekverkeer. Want die tijd bloot in elk geval de squalbus rijden.